En het volgende duo bestond uit Raf en Jeannot, doen al voor de 4e keer met aan het TVK. Ja, kijk, wij tieners, wij hebben er ook nog wel eens last van op uitstelgedrag. Was dit duo ook in juni te vinden op het aanbodformulier van het TVK. Uitkomend voor Put en Chillen is hier het buurtblad met het nummer 3. Met vaste lasten vul ik mijn vriend. Planerie, te weinig school en te dikke priem. Examens en tentamens, geen rust. Kinderen niet verklaren, wie ik dat volhoud al die jaren. Ik ben soms zo ontzettend geblust. Wat mooi om te zien dat jullie ook helemaal vrij op de buurt staan. Ja, ik kan eigenlijk best aan toevoegen, jongens. Ik denk dat we ook maar meteen naar de volgende gaan. En dan wordt er ook maar eens